Zit mijn burger en die pakken. Is zit ik in de stal van Will. Trek niks. Dan lijkt me pimper als bij jou, jongen. Aap, de wacht staan nog wel even, man. Eerst met hier even. Haaien. Eerst hier, dan doen, man. Filmen stal? Ja, tuurlijk. Ik heb net een broodje mee besteld. Ik heb net een broodje mee besteld. Hoe maakt het dan? Ah, doe best de pro, jongen. Doe best ook maar hier. Hier, check hem. Spijt jongen. Ja, dan moet je deze schrijven, dan kan je aardig opkijken. Ja, dat is sowieso, jongen. Dat is toch cool? Ja. Hey, nou doen. Ja, check hem, jongen. Hey, dat niet meer echt niet, jongen. Je moet helemaal de tafel met skiën. Kom op, man. Ik had toch... Ja, kom on, jongen. Dat haast hem bijna. Jongen, dat komt niet van de tafel. Echt man. Dat is best, jongen. Zit. Oh, jongen, lastig.